Welkom bij de live finale van Wie is de Mol? Een finale die anders is dan andere jaren. Vanwege het coronavirus wordt het een finale zonder publiek. En we hebben dit jaar 4 finalisten die allemaal op het laatste moment moesten switchen van mol. Hebben zij eindelijk de goede in het vizier. En natuurlijk zijn ook de andere kandidaten hier. Ook zij willen graag weten wie het spel al die tijd heeft gesaboteerd. De meningen in Nederland zijn er nog altijd over verdeeld. Is het Nathan, Buddy, Rob of Miljuska? Vanavond komt het antwoord op die ene vraag. Wie is de mol? Een heel goedenavond bij mij aan tafel. De afvallers van het seizoen. Welkom allemaal in deze bijzondere omstandigheden. Een studio zonder publiek is eventjes anders dan anders natuurlijk. Goed om jullie allemaal weer te zien na onze reis in China. Johan kan er helaas niet bij zijn vanavond. Hij zit ziek thuis en kijkt mee vanaf de bank. Heel veel beterschap namens ons allemaal, Ja, Johan. zeker, Johannes. Ja. Hoeveel mensen hebben jullie de afgelopen tijd gevraagd wie de mol is? Hou op, schei uit. Ik zie al gezichten. Veel mensen. Heel veel Maar ik mensen. heb het Tina, ook zelf aan heel veel mensen gevraagd. veel mensen? Ja, enorm, enorm. En wat mij ook telkens verbaast... Ik zie trouwens dat jij bij de juwelier nog even bent langs geweest. Ik dacht, als er couture is, dan mag Heel ik de bescheiden. couture graag dragen. oh ja. Het is natuurlijk Kleese, Iversen. Oké. En Ik kan ja, het hebben. Ja. ik vind het nog wat weinig. Maar wat mij opviel was dat ook vooral via Instagram ook mensen letterlijk vragen... hoi Tina, ik vond het hartstikke leuk. Wie is de mol? Jammer dat je... Wie is de mol? Ja, Alsof je precies. daar ever antwoord op gaat of kan geven. ongelooflijk. Maar veel. Ja. Maar goed, ja, het leeft ook ontzettend. We gaan wat de bijzondere momenten doornemen van dit seizoen. En laten we maar gewoon meteen beginnen bij het begin. Het 20e seizoen, een porseleinen jubileum. En dus reizen onze kandidaten af naar de bakermat van het porselein. China, Hunan om precies te zijn. En daar worden ze warm onthaald door de Chinese bevolking. Ik was al gewoon nerveus, maar ik voelde me trillen en ik was ontroerd. En ik moest echt met mijn tranen binnenhouden. Het was zo mooi. Allemaal kinderen stonden daar. Het was prachtig. Hoeveel lampions. Nou ja, 100.000 dingen door mijn hoofd. Jemig. Mooi. Nee. Wauw. Welkom in China. Ja, Anita. Ja. Ik vond het een prachtige reactie. Zichtbaar geëmotioneerd hoe je daar stond. En toen moesten we nog beginnen. Precies, toen moesten we nog beginnen. Ja. Ja. Ik was zo overweldigd door alles wat ik zag en hoorde. En je staat een tijd beneden te wachten. Je hoort het geluid. Je denkt, wat is er aan de hand? Dus je hart als een razend een keer. Adrenaline, dat pompt door je lijf. En dan sta je en dan zie je dat. Dan denk je, dat kan niet waar zijn. Nee. Nou goed, en dan... Dat was wel waar. Het was waar. Ja. En je moest ook nog eens een keer de eerste aflevering naar huis. En dan, Joh, ga weg. en dan kom jij thuis en dan ga je Oh, dus... dat heb ik helemaal vergeten. Ja, dat heb je gedelete. En dan ga je op de bank thuis zitten kijken. En dan... wie denk je dan dat de mol is? Oh, ik ben zo vaak heb ik gewisseld. Maar nu weet ik het zeker. Oh ja? Net Ja. wisselde je ook weer. Maar dat zou net Ja. wel wisselen. En het leuke is, want dan kijk ik naar zo'n executie... en dan zit ik met hetzelfde kloppende hart... als dat ik destijds daar ook zat bij die eerste executie. Weer opnieuw gewoon. En hoe dan zit ik echt... Toen denk ik,
te gek dat ik het nu ook weer voel, gewoon thuis. Ja. Oh, Ja, dus je kan mooi. toch meeleven. Meegeleefd. Nou, maar wie jouw mol is op dit moment... ik begrijp dat je nog net gewisseld bent. Dus. Ja, nou, ik denk dat Rob het is, maar ik ga toch voor Nathan. Want dat is de meest onwaarschijnlijke mol in 20 jaar geschiedenis. Goed zo. Goed onderbouwd, Anita. Vind je niet? Ja, heel goed. Jullie mochten bij die poort gelijk ook kiezen tussen wijsheid of geluk. Daar kwamen dan vrijstellingen bij, zwarte of groene. Niemand deelde die informatie met elkaar. Wat doet dat met een groep, Tina? Ja, verdeeldheid zaaien natuurlijk. Kwaad bloed zetten. Kwaad bloed zetten. Maar ook dat we... Ja, ik wist van iedereen moet iets hebben. Iedereen heeft iets. Maar daar werd wel keihard over gelogen. Waaronder door mijzelf. Ja, en hiernaast. door Leonie. Leonie, nee, Oh, wacht. ja. Ik heb tegen Johan gelogen. Ja. Want dat was zo schot voor open doel. Maar ik zag Tina. En toen dacht ik, daar moet ik een bondje mee gaan creëren. Ik denk, dat is mijn bondgenoot. Dat is niet, Die heeft niet me lang zo hard teruggepakt. Als wat ik bij Johan heb gedaan, heeft zij natuurlijk bij mij gedaan. Dat zag maar ik dus goed. thuis. Heb jij het inmiddels wel bijgelegd met Johan? Ja, tuurlijk. Maar dat was wel even werk, hoor. Ja? Ja. Heb je je best moeten doen? Ja, dat was wel even werk. Hij was wel echt teleurgesteld. Ja, snap ik ook. Ja, goed. We gingen met z'n allen door naar aflevering 2 zonder Anita. Helaas. Oké. Daar gaan we niet naar. In die aflevering werden de kandidaten tijdens een opdracht in taxis geconfronteerd met het feit dat ze zich in een niet-westers land bevinden waar niemand Engels spreekt. En zie dan maar eens de weg te vinden. Rijd alsmaar rechtdoor. Ga onder de poort door. We zoeken een pharmacy die lijkt op een afval-Chinees. We go round, round, round. 他不知道在哪里，他不知道在哪里。要是三条就有3条。Oh nee! Weet je wat het is? Ik weet niet, doe het toch maar of zeg je daar naartoe? Daar naartoe? Nee, doe toch maar die. Eigenlijk heb ik met de taxichauffeur het idee dat we wel een gesprek konden voeren. En als je hier nou weer eens ingaat, als je nog 1 keer hier ingaat... Oh, dit is niks, zeg jij. Volgens mij begreep hij mij wel. Theater is... Nee, theater. Gekmakend, daar komt het op neer. Als ik het moet samenvatten, gekmakend, waanzinnig. Tina, het kan niet anders dan dat je hier heel veel reacties op hebt gehad. Enorm. Ik denk dat het vadertje jetlag is geweest, waardoor ik totaal ben. Ja, ik heb heel veel reacties op gehad. Maar ik was ook echt totaal waanzinnig geworden in de taxi. Die man had waarschijnlijk ook kinderen, wilde gaan eten en naar huis. En dacht, wat moet ik met deze vrouw, gesticulerende vrouw. Maar ja... Ik moet zelf ook wel heel erg om lachen. Maar ook dat ik serieus zeg... Nee, maar volgens mij begreep hij mij wel. Ja, dat is het allerergste. Want die man had echt geen idee. Die dacht, ga weg. Nee, precies. Ja. Hoe kijk jij terug op je deelname? Ja, ik vond het echt een heel groot feest. En ik vond het heel gezellig met iedereen. En dus ik zat echt volop te genieten. We stonden op dat plein, toen kwam die executie. Ik weet nog dat ik daarvoor dacht... Goh, wat is het hier mooi. Oh, een fazant had ik 's middags gezien. En toen kwam die executie en toen lag ik eruit. En dat was echt alsof je een stomp in je snuffert krijgt. Ja. En toen heb ik echt... wil je daar ook erover vertellen, Rick? Nou, als je het kort houdt. Ja, nou ja, toen... Ik hoef niet alle Ik ging therapiesessies meteen te naar horen. een hotel en ik moest huilen. En daar kwamen allemaal Chinese mensen met kopjes koffie en tissues. En dan heb ik echt nog wel, ik denk wel 3 uur dat de tranen over me... Omdat je opeens zo uit iets gerukt wordt waar je net even lekker in zat. Ja, we hebben ontzettend van je genoten in elk geval. Nou, ik ook dat mag van je dan, alles. dat mag je dan meenemen. En hetzelfde gaat ook voor Jijke, de derde afvaller. Jouw fanatisme werd volgens mij door heel veel kijkers op prijs gesteld. Ik fanatiek, ik snap Jij was echt ontzettend fanatiek. Dat zeg ik je bij deze. Zag je het echt als een wedstrijd? Of is het gewoon iets van jezelf wat altijd maar naar boven Het komt? erge is dat ik mezelf helemaal niet fanatiek vind. En dan zie ik mezelf terug op tv. En dan denk ik, wat doe je moeilijk? Doe rustig, joh. Dat is jouw probleem. Het is maar een spel. Maar ja, ik vind mezelf super chill en ontspannen. En dan zie ik me weer met iets gooien. En dan denk ik, ai migado, wat doe ik? Ja. Nou, Ja. Het is confronterend dus eigenlijk. Ja, maar ik wilde ook gewoon goed doen. Ja. Dus ik vergat een beetje dat je ook een beetje dubieus moet doen. Ja. Je fanatisme nam het gewoon over. Ja. Zo is het. In aflevering 4 hoeft niemand het spel te verlaten... doordat een krappe meerderheid van de groep kiest voor een groepsvrijstelling. Dat zijn frappant genoeg de 4 finalisten. Leonie, jij koos voor geld. Hetzelfde geldt ook voor jou. Klees, waarom
koos jij voor geld? Ik was daar vanaf het begin heel duidelijk over. Ik heb altijd gezegd, het is geen schoolreisje. We kunnen niet met 10 man in de finale. Nee. Het is een afvalrace. Exact. Dus er moeten mensen naar huis. En ik was gewoon gedreven om te winnen, wat me niet is gelukt. Maar ik dacht, ja, als ik voor een groepsvrijstelling ga... dan blijven we maar zitten met een grote groep. En ik wilde graag weten wat mijn scherm zou geven. Ja. Groen of rood. En Ja. niet weer een groepsvrijstelling. Weet je, kom op, laten we doorgaan. En geldt ook voor jou? Jij wilt Ja, ook, nee, precies hetzelfde. Ik had zoiets van, we moeten dichter bij die mol zien te komen. Ja. Hè? Ik wil dat spel winnen. En ik was best verbaasd eigenlijk hoeveel mensen die... voor die groepsvrijstelling. Ja. En ik denk, Johan die door. pakte nog een joker. Hè, dus die was de derde. Die, Ik was heel blij met die joker. Was hij heel blij mee? Ja. Ja. Die heeft hij ook nog mee naar huis genomen zelfs. Ja. Maar de grote vraag is natuurlijk... hebben jullie enig idee wie eigenlijk bij die executie het spel had moeten verlaten? Kijk eventjes naar jou en naar jou. Ja, Johan, denk ik dan. Denk je, ja? Ja. Het antwoord... Waarom? Wat? Jij? Ja, Leo. Ja. Jij zat op dat moment Was ik al toen al onderaan. gedaan? Maar zo zie je maar weer. Je kunt heel ver komen in het spel... als je maar niet steeds de test als slechtste maakt. En jij hebt die executie of die test heb je heel slecht gemaakt. Maar je bent er gewoon ingebleven. Dankzij die 4 finalisten. Dus je hebt ze nog wel een klein dankwoordje te zeggen. En maar een grote mond, hè? Het is geen groepsreis, hè? Klees, Johan die viel in aflevering 5 af. Jij in aflevering 6. En dat was net het moment dat jij een strategie had gevonden. Nou, strategie weet ik niet of het was. Maar op een gegeven moment dan merk ik wel gewoon in de groep... dat mensen mij een beetje links laten liggen... omdat ze denken van, nou, jij bent het niet. En dan wordt het een soort middelbare schoolsituatie. Dan word je een soort van buitengesloten. En dan denk ik van, nou, nu, ik ben hier voor mezelf en ik wil winnen. Maar ik begrijp dat jij gewoon... En dan ging ik dus in het Deens opschrijven. In je boekjes, dat niemand het kon zien. Ja, maar ik denk ook, iedereen... op een gegeven moment dan draai je zo door... en dan probeer je nieuwe dingen te bedenken om te overleven. Voor te zijn Ja, of overleven. Ja. Dus als ik terugkijk in dit boek, ik snap er zelfs niks van. Nou ja, goed, daar had je dan ook niet heel veel verder geholpen. In aflevering 7 staat de groep oog in oog met de mol tijdens de lasergame-opdracht. Toch heeft niemand van de kandidaten dan de mol daar gezien. Want in aflevering 8 zit iedereen nog op Leonie en dan gebeurt er dit bij de executie. Leonie, het blijft toch een van mijn geduchte kandidaten. Lief schat, you got this. 100% Leonie. Als ik een mol mocht uitkiezen, zou ik voor Leonie gaan. Leonie. Jammer. Ja, de blikken van de andere kandidaten die spraken boekdelen. Ze dachten allemaal dat jij de mol was. Wist jij dat je zo verdacht was? Dat iedereen op jou had gestemd? Nee. Had je niet door? Wat dacht je toen je dat terugzag? Ja, wat denk je, hoe ik baal? Ja. Dus weet je, het is de drempel van de finale. En als ik had geweten dat iedereen zo tunnel op mij was gegaan... had ik natuurlijk een hele sterke uitgangspositie. Maar ja, nu hoor ik net dat ik in aflevering 4 er eigenlijk al uit had gemoeten. Ik heb helemaal geen verhaal meer. Ah, goed. Na jouw vertrek, Leonie, moet Nathan, Miljuska, Rob en Buddy... alle 4 een nieuwe mol kiezen. Een lastige taak, en dat was het voor jullie thuis ook. Meer dan 1 miljoen spelers doen mee in de app... en de verdenkingen zijn alle kanten opgegaan dit jaar. In het begin werden Buddy en Miljuska erg verdacht. Daarna stond Leonie een tijd bovenaan en toen Nathan. Op dit moment staat Nathan bovenaan met 37%... op de voet gevolgd door Rob met 34%... dan Miljuska met 18% en Buddy met 11%. Volgens mij is het hoog tijd om de 4 finalisten erbij te halen. En erachter te komen hoe het zit, mag ik een klein applausje van ons allemaal... voor de finalisten van het 20e seizoen van Wie is de Mol. Hier zijn Buddy, Miljuska, Rob en Nathan. Hey! Jongens, kom binnen. Goedenavond. Wat zien jullie er allemaal weer prachtig uit.
Het is fijn om jullie hier te hebben. Nu zijn we bijna helemaal compleet. Welkom. De leukste reactie op jouw deelname de afgelopen maanden, Rob? Oh, oneindig. Treinen inkomen, wordt een compleet ineens een stiltecoupé. Iedereen denkt, hé, maar dat is toch die kinderen die je aanspreken. Maar je hebt altijd een hoed op, toch? Zeker. Ik bedoel, het is niet, je bent niet incognito. Nee, ik heb wel een soort, dat moet ik misschien niet zeggen... maar ik heb een ander petje heb ik in mijn tas... dat als ik echt moet werken of even dingen moet doen... dan wissel ik even om. En dan ben je wat minder opvallend, denk ik. Iets minder, ja. Nathan, jij hebt een zoontje, hè? Ja, dat klopt. Lavetji, zeg Lavetji, ja. Hoe heeft hij de afgelopen maanden beleefd? Heel intens. Ja, hè? Ik heb vooral ook genoten van hem, hoe hij het beleefd heeft. En superleuk dat hij op zijn eigen manier kijkt naar het programma. Hoe oud is hij? Hij is 7. Hij is 7 jaar en hij lijkt sprekend op je. Dat komt onder andere omdat jullie dezelfde mat hebben. Even, voor wie niet weet wie het zoontje van Nathan is... we laten eventjes een voorbeeld zien. Ja, doen boef? Molleboekje lezen. Molleboekje? Ja. Is dat het echte molleboekje? Ja, Molleboekje 2020, De Mol. Weet je het zeker? Ja. Of is dit misschien wel het echte molleboekje? Die wil ik hebben! Ja, dat is echt. En hij heeft ook heel veel volgers op Instagram. Ja, het gaat hard. Het gaat hard. Ja, het is superleuk, want hij doet iedere zondag dus Mat Talk in plaats van Mol Talk. Mat Talk. Dan gaat hij heel Wie is de Mol bespreken. Dus morgen even intunen. Goed, supergoed. Ja, leuk. Mil, toen jij jezelf voorstelde en zei... noem mij maar Mil. Toen dacht ik meteen... oh, iedereen gaat nu denken... Mil, Mol. Ja. Dat zal vaak tegen je gezegd zijn, denk ik. Ja, ook in autocorrect wordt Mil vaak Mol. Dus je moest echt opletten. Mil Juska, we weten dat het een hele moeilijke naam is om uit te spreken. Ja, het is mij ook vaak verweten dat ik hem fout uitsprak. Dan kreeg ik boze berichtjes van kijkers. Ja. Je zegt haar naam fout. Maar goed, nu hebben we het onder de knie. Dus weet je, volgend seizoen ga ik gewoon weer mee. Ja, gezellig. Gezellig. En, dat heeft veel vragen opgeroepen. Ja. Zeker. Ja. Behoorlijk verdacht, hè? Ja. En nog steeds. Hey, Buddy, hoe heb jij de afgelopen periode beleefd? Ja, het was waanzinnig. Het is echt ongelooflijk. Iedereen heeft een soort vrijbrief om even aan je te vragen of je de mol bent, ja of nee. Voor mijn gevoel, iedereen doet mee, beleeft het. Mijn vrienden zijn oprecht boos op mij. Want ja, je kan het ons toch wel even vertellen. Superleuk. En het is toch nog veel vetter dan ik had verwacht. Ja, oké. Nou, goed om te horen. Ja, dan gaan we nu naar de ontknoping. Het is een beetje een raar moment, dames en heren. Ja, hou elkaar goed vast. Let's go. Want vanwege de maatregelen omtrent het coronavirus... zijn we vanmorgen in het geheim bij elkaar gekomen. Zijn jullie klaar voor het moment van de waarheid? Ja. Dan is dit de ontknoping van het 20e seizoen van Wie is de Mol? Seizoen 20 zit ik op het juiste spoor. Toch ergens in mijn hoofd heb ik nog wel twijfel of degene waarvan ik denk dat hij de mol is, of die ook daadwerkelijk de mol is. Maar het zou heel mooi zijn als ik toch die hengel heb uitgegooid en dat ik die vis eruit pak. Ja. Ik ben toch eigenlijk best wel heel zenuwachtig, dat ik niet verwacht. En is mijn bondje met Buddy iets waar ik goed aan heb gedaan? Of blijkt hij uiteindelijk de mol te zijn? Ik vind het enorm jammer dat het eindigt. Want het is een waanzinnig avontuur wat je maar 1 keer in je leven mee kan maken. Maar ook onwijs vet. En ik wil ook nu wel het antwoord krijgen op die vraag. Want het heeft nou al lang genoeg geduurd. Denk ik dat ik goed zit? Ik denk het wel. Ik heb natuurlijk wel bewust deze keuze gemaakt. Je weet het niet. We gaan het zien. Maar ik heb er wel een goed gevoel over. Finalisten. Jullie hebben het hele Wie is de Mol avontuur in China mogen meemaken. Maar vandaag komt er hier in Amsterdam een einde aan het spel van leugen en waarheid. Eén van jullie heeft de hele reis de boel gesaboteerd. Maar wie? Op het laatste moment moesten jullie allemaal
een nieuwe mol kiezen. En nu denken jullie dat je goed zit. Maar is het zo? De finale test die jullie in China gemaakt hebben, met 40 vragen over de identiteit van de mol, bepaalt jullie resultaat. Ik ga zo jullie scherm laten zien. Heb je een rood scherm, dan ben je verliezend finalist. Rob. Ja. Miljuska. Helaas. Helaas. Buddy. Nathan. Rob. Buddy. Dat betekent dat één van jullie de winnaar is. En één van jullie de mol. Mol. Je hebt het uitstekend gedaan. Wekenlang had je een bondgenoot met wie je informatie deelde. En die jou, de mol, in vertrouwen nam. Die ander heeft net een rood scherm gehad. Had jouw dubbelspel te laat door. Of misschien nog wel steeds niet. Eindelijk mag je masker af. Eindelijk mag je je ware gezicht laten zien. Het is tijd. Rob, Buddy, wie van jullie is de grote saboteur? Wie is de mol?
Voorkom het moeilijke door het makkelijke te doen. Buddy, met verdraaide woorden kun je van alles bereiken. Maar door juist te handelen kun je de anderen overvleugelen. Please, geloof me. Jij moet in deze. Dus niet. Het is natuurlijk wel heel cool om de code te kraken. Als je die code niet goed uitlegt. We gaan een stoel maken. Klonk al heel logisch. Hij moet hoger. Oh god. Ik vind het nog steeds verdacht. Hier is extreem gemolken. Moeten we niet gewoon in zo'n winkeltje vragen? Ik heb iemand die het weet misschien. Ik had een beetje het idee dat hij een beetje tijd aan het remmen was. Het spel een beetje vertragen. Maar we gaan toch goed? We gaan all in. Een beetje pech, vaasje weg. Rob voor de mol. Wil je alsjeblieft met je dikke duim van het knopje afblijven? Over. Wie heeft nou die sleutel weer opgehangen? Dat heb jij gedaan. Hoezo heb ik dat gedaan? Hoe werkt dit? Hoe moet je een dia erin doen? Rob wil dat je nog eentje pakt. Nee joh. Weet je het zeker? Hij ligt hier, hè? Ik zag Rob voorbij dan vloggen. 4 Chinezen met een humburger. 3 Chinezen en een humburger. Hoeveel mensen moeten erbij? Nee, niemand. Ik weet niet meer waar ik naar rechts moet. Geen idee. 1600. Wie is de mol? 20 jaar geleden. Toen. Wie is de mol begonnen? Ik ben de mol. Hey! Rob. Rob Cruijff, lekker daar zitten. Wissel even de stoel met Nathan. Want daar wil je natuurlijk alles over horen. Je mag het zeggen. Hoe voelt dat? Hoe voelt het je? Onwerkelijk. Ja? Ja, ongelooflijk. Ja. Ik ben de mol. Ja, je bent de mol. Ik ben de mol. En dat betekent dat Buddy de winnaar is. Nou jongens, dat is er dan eindelijk uit. Hoe heb jij het ervaren om de mol te zijn? Als een droom. Echt, op het moment dat ik wist dat ik het mocht zijn tot 3, 2, 1. Echt fantastisch. Het is niet uit te leggen. Ja, echt een droom. Maar vond je het makkelijk om zo'n dubbelspel te spelen? Best wel eigenlijk. Ja? Toch wel, ja. Maar ik ben echt heel erg fan van het programma. Dus ik ben ook echt ingegaan met... oké, ik ga hiervoor. Ik moet het heel goed gaan doen. Heel effectief gaan doen. Ja. Nou, daar gaan we allemaal meer over horen zo meteen. Ik ga even weer naar Buddy. Hoe voel jij je? Jij wist het eigenlijk al natuurlijk. Nou ja, ik dacht het ook te weten toen Leonie er nog in zat. Dus Nee, maar vanochtend toen ik tegen jullie zei... Ja, vanochtend wist ik het. En toen, hij heeft het waanzinnig gespeeld. Ik kan niet anders zeggen, weet je. Ik heb zo lang erin gezeten terwijl ik Rob niet eens meer meenam in mijn testen. Dus ik heb ook echt wel geluk gehad. Dus chapeau voor jou, Rob. Echt klasse gedaan. Nou ja, hoe jij het dan ook hebt gedaan, daar gaan we het ook nog over hebben. Want ik wil eventjes meteen naar Nathan. Wil je dat echt, Rick? Ja, je wil zo... Jij hebt zo lang bij hem op de kamer gezeten. Jullie waren bondgenoten. Hoe voel jij je? Ik voel me heel goed. Nee. Ik uiteindelijk wel het gevoel had van... het was op een gegeven moment wel een vertrouwensdingetje tussen mij en Rob. Dat had ik toen toch wel aardig ingeschat. Maar het gekke is, dus ik vertrouwde hem niet meer in het spel... maar ik heb hem nooit gezien als mol. Hoe dan, Naat? Dus dat is wel heel erg lastig. Maar we hebben samen een fantastische tijd gehad. Ja. En ik heb het gewoon, dat was mijn tactiek. Ik wilde gewoon het spel eerlijk spelen. En ik heb mijn hart een beetje in zijn handen gelegd. Ja. En, dit komt binnen, of niet? Ja, natuurlijk. Ja. Maar je hebt het best wel moeilijk gehad, hè? Want ik geloof dat er iets in een briefje is geweest. Ja, nou ja, wij gingen natuurlijk meteen naar elkaar toe. We voelden aan, we zijn een beetje hetzelfde types. We moeten op 1 kamer. En uiteindelijk had hij een briefje en ik heb hem hier. Als ik hem even mag voorlezen. Dat was voor mij wel echt een kantelpunt dat ik dacht... oké, wacht, komt-ie aan. Partner in crime, machine. Dat is jouw bijnaam van het. Ja, ik heb pas om 1 uur de biecht. 7 uur moeten we vertrekken. Dus ik stel voor om 6:15 te wekken. Lekker sluimeren, 6:30 douchen. Wel te rusten. En toen dacht ik... dit wordt zwaar. Ja. Ik mag die jongen... ook jouw kamer een beetje opgeruimd? Of jouw ja, een beetje... we waren gewoon elkaar ook aan het helpen met wekkers zetten en herinneren aan dingen. En toen dacht ik, als ik dit hier wil volhouden, dan is het echt
snel tijd om bij Nathan weg te gaan. En lukte dat? Dat is door Buddy is dat heel organisch gegaan eigenlijk. Ik help je graag. Ja, dankjewel. Jullie hebben samen als duo natuurlijk een onuitwisbare indruk gemaakt in die taxi. Ja. Jij hebt zelfs vanwege dat gebeuren en jullie vriendschap een tatoeage laten zetten. Ja, nou ja, ik heb er nogal wat, dus ik dacht, ik moet... Er kan nog eentje bij, dacht ik. Waar zit hij? Kun je hem laten zien? Hij zit op mijn been. Kijk, ik wilde graag een mol tatoeëren. Dat durfde ik nog niet aan tot dit moment. Dus ik heb heel speels hier een blauw taxietje laten zetten. Ja. En daar staat onder in het Chinees haha. Dus gewoon er wordt gelachen. En dat is, die is voor eeuwig. Ja, nee, dat gaat voorlopig niet meer weg, denk ik. Nathan, interesse in ook zo'n tatoeage? Ik denk er nog heel even van na. Ja, daar denk ik er even over na, joh. Rob, wat is nou jouw strategie geweest om vooral niet te ontdekt te worden? Want laten we wel wezen, jij bent gewoon tot aflevering 9 niet ontdekt door de kandidaten. Nee. Dat is echt superknap. Nou, wat ik wilde is... ik ben sowieso al begonnen met een beetje zaadjes planten voordat we überhaupt gingen draaien. Dus ook echt uitleggen, dit is mijn droom, dit wil ik zo graag. Gek werden we ervan. Ja. En dat was het. Wordt gek van die Rob. Ja. Dat was het hele ding. Een biertje drinken, zei ik nee, want dit is mijn droom. Wat nou als ik eruit vlieg en ik heb een paar biertjes gedronken, dan kan ik er nooit meer mee leven. Dus op die manier was ik continu bezig met die overfanatieke, informatiezuigende kandidaten zijn, waardoor voor veel mensen, voordat we al begonnen met draaien, al dachten... oké, dat is een potentiële finalist, die moet echt weg. En dat is niet de mol. Ja. En ik begrijp ook dat jij expres, als je dan bijvoorbeeld een envelop van ons kreeg... dat je je niet hield aan de regels. Ja. Dus tegen de productie in al die envelop ging openmaken. Ja, ik was er op een gegeven moment heel bewust van toen wij die taxi ingingen... dat de rest van de kandidaten konden ons zien. Want we werden om de beurten daar ingezet. En ik dacht... Als ik nu gewoon ineens... de regisseur zei, je mag die envelop openmaken als we beginnen met de rijden. Dus niet daarvoor. Dus ik dacht, dat iedereen weet die regel. Als ik het dan van tevoren doe, dan krijg ik op mijn kop. Ja. Dan is het, Rob, we hebben er afgesproken. Waardoor iedereen dan denkt... Wat een kneus. Die jongen, ik vind het heel sluw, hoor. Ja, en dat soort dingen. Dus ook vooral buiten de camera... toch dingetjes doen... waardoor ik niet mee werd genomen als mol. Nou, Rob, jouw strategie, Rob, heeft gewerkt. Want nog nooit eerder dus moesten de finalisten... in zo'n laat stadium van het spel allemaal van mol veranderen. Ja. Terwijl Rob jullie toch best wel wat hints heeft gegeven. Kijk maar. Oh ja. Jullie letten niet op en het geeft mij heel veel ruimte om een beetje te houden. Knipoogje hier, een moltekentje. Ik heb genoten. Ik hoop jullie ook. En weet je waar ik nou echt trots op ben? Dat van de 27 opdrachten er geen enkel is geweest waar het maximale geld is verdiend. In totaal 2500 euro te verdienen met deze opdracht. 3 keer 500 euro is 1500 euro. Een complete weergave van de Chinese wereldkaart levert jullie 2000 euro op. Naar een parkeerplaats met uitzicht op de brug. 0 euro in de pot. Als jullie allemaal in de juiste positie zijn, verdienen jullie 2250 euro. Ik snap hier echt helemaal niks van. Maar dat scheelt. Ik ben de mol. Dag! Ik had dus nog wel een heel pak biljetten meegenomen, maar dus niet. Wat wil de mol nog meer? 0 euro in de pot. Check. Ik heb geen schade. Hoeveel heb jij er? 3. Dat is zonde. 1 opdracht hebben jullie tot een goed einde gebracht. Gefeliciteerd met dat kleine bedrag van 250 euro. Rob, denk je dat ze je een beetje doorhebben? Ik denk het eigenlijk niet. Rob heb ik eigenlijk nog niet 1 keer verdacht. Rob is absoluut niet. Rob vertrouw ik. Rob is wel iemand waarvan ik niet denk dat hij de mol is. Als hij de mol is, ik zweer het je, dan vreet ik bij deze mijn sandalen op. Ja. Nathan, ik sta om de hoek nu te checken of ik daar wat kan zien. Let jij ook op de auto's die jou voorbij rijden, over? Doe ik zeker. Nathan, je bent een topper. Jij hebt dus niet gekozen, ik heb
heb daar een unieke code voor jou ingelegd, hè? Ja? Dan moet je afblijven, hè? Kom maar, ik geef hem geld terug. Iemand? Yeah, you can have it. Take it, is goed. Kom maar, zeg je dan. Geen shit. En dit was nog maar een hele kleine samenvatting. We gaan alles dadelijk uitgebreid doornemen. Ondanks het feit dat jullie dus lang niet door hadden wie de mol was, switchen jullie in aflevering 9, de finalist heb ik het dan over, Nathan, Miljuska en Buddy. En jullie hadden alle 3 de goede mol voor je. En dat is eigenlijk super knap. Nathan, jij hebt in de finale test van de 40 vragen er uiteindelijk 33 goed beantwoord. Heel netjes. Miljuska, jij 37 van de 40 vragen. Dat is echt heel goed. Leg even uit waarom je hem sowieso uitgesloten hebt. Nou, wat Rob ook zegt, er gebeurt heel veel achter de camera's wat je niet ziet. Dus daar kan je wel echt snel aanvoelen waar zit je een beetje. En met Buddy had ik gewoon vanaf dag 1 een bondje. En ik zag ook hoe gefrustreerd hij was nadat Leonie weg was. Dus ik zag echt de emotie. Maar jij vertrouwde hem al die tijd al. Zeker. En Nathan heb ik in het begin verdacht. Na onze grijpmachineopdracht in de vrachtwagen. Ja. Toen werd hij een beetje zenuwachtig toen we achter het stuur zaten. En toen ben ik met hem meer in gesprek gegaan. Toen merkte ik, nee, die is te zuiver op de graad. En eigenlijk met jou, Rob, jij bent mij op een gegeven moment gaan vermijden. Heb ik in de bus vrij snel een aanvaring gehad. Omdat jij inderdaad de overijverige kandidaat speelde. En je bleef maar om me ingaan. En toen zei ik, oké, Rob, ik zoek het conflict niet met je op. Dus we kunnen nu 2 dingen doen. Of we gaan hard door zoals je nu wil. En dan wordt het ook echt hard. Of je laat het met rust en dan zien we wat er gebeurt. Daar heeft hij voor gekozen een paar weken. En toen op het laatst, toen begon hij natuurlijk met het bondje. Maar eigenlijk al vrij snel had ik door dat jij wel dubbelrol speelde. Heb ik ook af en toe een bommetje gegooid. En die bondjes met jou waren voor mij totaal niet echt. Dat was allemaal gut. Nee, dat hebben we ook wel gezien. Maar hoe komt het dat je hem was wederzijds wel, hoor. Mail. Ja. Maar met jou was het hoezo Buddy wel vertrouwen dan? Want er waren ook wel af en toe hele rare momenten met Buddy. Ja, maar alles wat Buddy en ik deden was afgesproken van tevoren. Ja, okay. Dus hij hield zich aan het plan en daardoor wist jij dat je op hem kon vertrouwen eigenlijk. Ja, en je ziet gewoon... Ja, je ziet in iemands ogen of hij liegt of niet. Of emotionele momenten. En dat was het niet bij Buddy. Dus, Nou, Buddy, jij hebt van de 40 vragen 39 vragen goed beantwoord. En ik wil nog maar even zeggen, omdat je al die tijd op Leonie zat... en dan heb je dus in aflevering 9 die switch kunnen maken... had jij zoveel dingen opgeschreven, al die tijd, ook van hem... zodat je dat kon terugvinden? Ja, of was het jullie samenwerking die jou... Nou, ik heb heel veel aan de informatie van Mail ook gehad, zeker. Daar ben ik je heel dankbaar voor. Maar een factuurtje. Ja, precies. Nee, ik heb alles opgeschreven. Omdat ik, ondanks dat ik echt heilig overtuigd was dat Leonie het was... dacht ik toch, ik kan ernaast zitten en dan moet ik het wel hebben. Heel slim. Dus ik ben alles blijven opschrijven. En 39, dat wist je goed. Ja, nee, het is echt heel goed. Ja, wie schrijft, die blijft, dat heb je bewezen. Het bedrag van de pot had meer dan €50.000 kunnen zijn. Maar het is dankzij de mol 13.400 geworden. Sorry, €13.400. Ik maak er even een potje van. Ja. En Johan had natuurlijk in de porseleinen kamer een vaas omgegooid. Die had beloofd om aan de winnaar een mooie vaas te schenken. Ter compensatie. Dus die hou je nog van hem te goed, liet hij ons weten. Goed, hoe die pot zo laag is gebleven, daar gaan we nu naar kijken. De molacties van Rob. En we beginnen in de allereerste aflevering op de markt. Ik hoop dat jullie een beetje scherp zijn. Want met deze opdracht kunnen jullie voor het eerst geld verdienen voor de pot. Hé, maar dan is er ook voor het eerst geen geld te verdienen. Kijk, we kunnen 10 keer €250 winnen. En dat moet echt een stuk minder worden. Kom maar iets sneller rennen eigenlijk. Man, lijn. Man, lijn. Je moet eerst terug aankomen. Iedereen verspreidt zich over de markt. Complete chaos, word ik als mol natuurlijk super gelukkig van. En ik sta met Nathan en Leonie bij de tabletwagen. Bij de helft van €250 op te zien zijn. En dat is vanaf nu mijn nieuwe lievelingsplek. Oké, wat hebben jullie nodig? 2,50. Ja, maar we weten niet of het de linker of de rechterkant is. Heb jij nog een 2,50 gezien dat je denkt, hé, hier is er een, maar er moet er nog iets zijn? Terwijl iedereen op zoek is naar die €250, weet ik natuurlijk waar die is. En dat voelt heel spannend. Ziet iemand mij?
Hebben ze me door? Volgens mij niet. Ik ga lekker hacken. Hacken. This one. Is het bedrag 150 euro. Ja, zie je. Ja. Oeps. Ja, en jullie maar zoeken naar die 250 euro, Tina. Daar was hij dus. In de handen van Rob. Delete. Weg. Ja, en waar had je dit van tevoren geoefend? Dat je... Ja, nee, technisch werd eigenlijk uitgelegd hoe ik in die tablets kon en hoe ik dingen weg kon halen. En voor mij was het op zoek naar 250. En die moest verdwijnen. En ik moet erbij zeggen, dit staat leuk op beeld, maar het lukte me niet. Dus ik stond daar zo, ik stond bij dat ding en ik zei, oké, die kant, oké, let's go. En het werkte niet. Maar dat ding gaat natuurlijk door. Dus ik moest weer wachten op de nieuwe 250. En jullie kwamen soms langs zo, nee, ik blijf hier wel staan. En moest ik weer wachten. Ja. Dat heeft 2 rondjes geduurd. En bij het 3e rondje lukte me het pas. En toen dacht ik, En het was de eerste opdracht. Dus ik was een groene mol op dat moment. Ik was nog helemaal nieuw. Nerveus misschien een beetje? Absoluut. En je had Chinees geleerd, zagen we. Ja, ik wilde me wel een beetje voorbereiden. Ik dacht, het is wel handig om sommige dingetjes te weten. Nou, dat werkte dus. Zoals, doe maar even rustig aan. Tijdens de opdracht parkeertarief, die daarna kwam, zijn de kandidaten in duo's opgesloten in vrachtwagens. Ze kunnen zichzelf bevrijden door opdrachten uit te voeren, Leonie. Vervolgens moeten ze de wagens zo parkeren dat die het meeste geld voor de pot opleveren. En daar steekt Rob natuurlijk een stokje voor. Ik zit met Leonie in vrachtwagen 1. Oké. Oh my god, nee. En als mol weet ik, als onze vrachtwagen het niet gaat halen, verdienen we max 200 euro. En te bedenken dat het 2100 euro kan zijn, dat is een verschil van 1900 euro. En dat is natuurlijk de bedoeling. Maar dat moet niet opvallen. Dus ik ga enorm mijn best doen. Toch, Leonie? Nu missen we alleen die, klopt het? Ja. Ja, nou we gaan iets maken waar ik op kan zitten. Kan ik met die andere voet daarbij? Let's go. Kom, we gaan een stoel maken. Klonk allemaal heel logisch. Timmeren, dat gingen we doen. Mijn idee is een stoel. Terwijl ik natuurlijk weet dat we daar absoluut niet mee gaan redden. Het is wel een leuke troon voor de mol. Weet je zeker dat dit hem is? Oh, dat kom ik natuurlijk. Nee. Dus hij moet hoger. Oh god. Het werkt niet. Geen goede stoel. Geen 2100 euro. Maar, nou komt hij. 20 euro. 20 euro. Yay. Leonie. Oh, zo erg. Hoe kijk je hiernaar? Nou, ik heb me zo geschaamd voor dat moment. Omdat ik ben zo onhandig. Ja, dat is al heel vaak uitgemolken, I know. Maar het is ook niet gespeeld. Ik ben echt 2 linkerhanden, dat lukt me niet. En Rob was echt mijn buddy wat dat betreft. Weet je, hij zei ook, ik ben zo onhandig. Ik zei, ik ook. En het kwam niet bij je op dat hij de mol zou Nee, nul. Rob verdacht nog de receptioniste van het hotel. En Rob die sprak alleen maar zo met je. Weet je, alles wat je zei, deed hij zo. Ja. Het zal wat. Dus ik dacht, die gozer is sowieso niet de mol. Zo naïef. Kan niet. Ja. Anita, jij roept nog bij deze opdracht, is zo gemold. Had jij Rob op het vizier? Ik heb geen idee meer wie ik in het vizier had. Nee. Ik dacht toen Buddy, want ik heb namelijk wij kwamen in een lege vrachtwagen. Ja. En Buddy had tegen mij gezegd, escape room, doe ik elke week, ben ik supergoed in. Yeah, Buddy, we go. En we komen binnen, leeg. Dus wat moet je met een lege ruimte? Dus ik heb me gek gezocht naar een sleutel. Ik zat helemaal onder de viezigheid, overal alles bekeken. Ja. In hetzelfde hoekje waar ik heel nauwkeurig had gekeken, vindt Buddy de sleutel. Ik denk, dat is gek. Maar ja, waarom zou een mol de sleutel vinden? Dus ik was toen al helemaal in de war. Ja, dat verklaart een boel. Toch? Ja, we gaan naar de volgende opdracht. De opdracht beeldig. Daar gaan de kandidaten op aanwijzingen van Klees en Miljuska op zoek naar enveloppen met geld. Op het plein stonden fantastische beelden van personen uit de Chinese geschiedenis. En bij 4 beelden lagen enveloppen met geld. Ik wil ervoor zorgen dat ik bij het team kom waar gezocht kan worden. Verbeeldingskracht. Ja, ben ik ook wel bij. En ik wil ervoor zorgen dat niemand een goede envelop pakt. Aan beide kanten. Foto nummer 1. De foto's die Klees en Meel voor zich hebben,
Ik weet waar die foto's gemaakt zijn. Dus ik weet daardoor ook waar het geld ligt. Foto 3 zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 soort van rondjes. Claes en Mil beginnen over een foto van rolletjes. En waarvan ik weet dat het een foto is van de andere kant. Dus ik moet ervoor zorgen, sneller dan dat zij het doen, dat ik het zie. Hier. Die rondjes. Deze, uitgerold. Zoals deze. Wij hebben die met die 4 rollen. Die kun je van het lijst afstrepen. Oké, Jijke, Leonie, de rollen is ook van de lijst af. En dat is €500. Niet in de pot. Zo, min 250 euro. Sterker nog, 250 uit de pot. En vervolgens hoor ik de foto van de ninja met de wenkbrauwen. Een erg boze of geconcentreerde blik. Een beetje knijpende ogen. Haast dat hij als op iemand neerkijkt. Lieve Claes, mooie kerel. Je hebt het zo goed in het uitleggen dat ik er niet meer omheen kom. Ja, dat is dit. Ja, dat is echt... Dat is Een deze. beetje boos, hè? Ja, dat is wel behoorlijk. Dit is de envelop, die moet ik gaan pakken. Maar als Johan en Buddy niet erop willen letten, dan doe ik dat wel. En dan haal ik er nog even €100 uit. En niemand die daar nog over had. €250 uit de pot, €100 in mijn hoed. Ja, Buddy, dat gebeurde gewoon waar je bij stond. Had je het door? Nee, helemaal niet. Nee. Achteraf vond ik €400 wel een verdacht bedrag. Waarvan ik dacht, dat is niet een bedrag wat je zomaar zou weggeven. Maar ik ben nu een beetje bang wat er allemaal onder je hoed verstopt zit. Ja. En Claes, jij zat hem eigenlijk best wel dwars met je goede beschrijvingen. Want, ik bedoel, ze konden geen kant meer op. Nee, dat was zo goed uitgelegd. Er was gewoon geen twijfel. Nee. Er was gewoon geen twijfel. Dat was gewoon het beeld. Ja. Maar Claes, op dat moment verdacht je hem natuurlijk totaal niet. Nee, ik heb Rob op één moment verdacht. En dat was toen wij die opdracht deed op de Dam. Ja. Met die kabels. Daar zat je hem ook in de weg. Van dan opeens zag ik, van jij moest al die kabels verbinden. Ja. En op een gegeven moment kijk ik daar en alles zit los. En heb ik je echt aan de kant geduwd. Zo van, nou, ik neem over en ik heb alles gekoppeld. En dan heb ik weer de deksel erop gedaan. Van, jij hebt alles los gedaan, toch? Ik heb daar wel mijn best gedaan. Ja. Maar jij wilde daar niet aan. En, nee, ik had echt zoiets van, ik kan dit alleen doen. Dus toen zat je hem ook al dwars? Ja, en op dat moment, dan stond je wel op mijn lijst. Ja. En, maar we gaan door naar de volgende opdracht. Die als naam heeft verkeerd. Maar die voor jou, Rob, heel goed uitpakt. Auto's via een bepaalde route in het juiste parkeervak krijgen, dat is niet heel moeilijk. Ik ben dan niet per se een hele geordende mol, maar wel super fanatiek. Dus die route, die gaan jullie krijgen. Nathan, jij bent de penningmeester. In die hoedanigheid mag jij bepalen wie in welke positie komt. Toen Rick dat zei, wist ik al gelijk wie ik waar wilde hebben. Is het verkeersregelaar? Ja. Dankjewel voor de sleutelpositie. Ben je toch een leuke kerel? Super. De eerste is Dominicaanse Republiek. De tweede is Yvonne Jaspers-Singel. Als je er meer wil, hoor ik het. Over. Dus daar sta ik dan in mijn hesje. Lekker mijn best te doen. Mijn doel als mol is ervoor zorgen dat er maar 7 auto's goed parkeren. 7 auto's op de juiste plek is goed voor €320. Is wel wat geld, maar daar kan ik wel mee leven. Het verschil namelijk tussen 7 en 10 auto's is €2240. En om te voorkomen dat dat gebeurt, is het even tijd voor een beetje rust. Het knopje indrukken en genieten van de stilte. Alsjeblieft met je linkerduim van het knopje afblijven. Over. Er hoeft maar één iemand de knop gewoon 15 tot 20 seconden lekker even in te houden. Terwijl Rob net een uitleg geeft aan iemand. Dan kan je al mollen. Dus ik heb wel het idee dat hier echt gemold is. Rob, Buddy hier. Wat was de route ook alweer? Verder wissel ik voor Buddy nog even 2 wegen om. Jij moet via de Hongkong-Filipijnen als eerste. Hongkong-Filipijnen. En Nathan parkeer ik even in het verkeerde vak. P2 parkeren. Correct, over.
De reden dat jullie zo weinig verdiend hebben... 320 euro voor de pot. Dankjewel. ...is omdat de mol staat op een sleutelpositie. In een fantastisch geel hesje. En met zijn dikke duim op het knopje. Ja, Ja, dat is natuurlijk... wel goed voorspeld door Leonie. Ja, het is classic de mol natuurlijk, dat je als je zo'n apparaat hebt om die knop in te houden. En dit was het perfecte moment. Ja. Nathan zet mij daar neer, ik heb de totale controle. En even, Johan was zo aan het mopperen. Ja. Waardoor iedereen dacht dat hij misschien ook de mol was. Want het was allemaal... Johan was een beetje jouw bliksemafleider, hè? Die dag. Absoluut. Nee, maar hoe zat het nou totaal. met die sleutels dan? Nee, die heb ik teruggehangen. En zij wist dat, dus zij dacht, dat ga ik Buddy verdacht maken. En ik ging ontkennen. Nee, maar Johans Toch ding wel. was enorm makkelijk. Omdat hij natuurlijk zo aan het balen was. Hij had niet zijn dag. Daardoor maakte hij fouten. Dus iedereen heeft met elkaar gezeten met... die Johan, daar klopt iets niet. Maar Rob was dus ook bezig, jongens. Wie is de mol? Die vraag hield de kandidaten wekenlang in de greep. En bij de volgende opdracht moesten ze letterlijk naar die letters op zoek. Zoek die letters, maak de zin compleet. Wij zijn op een gigantische markt met heel veel kraampjes. En ik moet op zoek naar de letters WDM. Ik weet dat daar op die plek later 1500 euro te vinden is. Dat moet voorkomen worden. Ja, met de eerste letter. Ja, de eerste letter al. Check, gewoon van nu. Is de mol. Oké, daar. Dan moet deze kant op. Ja, kom maar. Kijk, omdat ik moet weten waar de WD en M liggen, kan ik die super fanatieke kandidaat zijn. En dat is gelukt, want ik vind 4 letters en een vraagteken. Want ja, zo ben ik. Ik hoop dat jullie nog heel goed weten waar jullie de letters gevonden hebben. Want op de plekken van de W, de D en de M ligt het geld dat jullie zo meteen mogen halen. Als uiteindelijk de rest ook begrijpt hoe er geld verdiend moet worden, weet ik ineens niet meer waar dat is. We moeten wel goed kijken, hè? Wat stom. Het was hier ergens, Ja. in de bank zeker. De big letter. M. No? Dus Leo, neem jij even lekker de leiding. Oké, goed. Peter. De big letter. Did you see a big letter? Wat ik heel raar vind, is dat jullie de letters hebben gevonden en wij met het geld terugkomen. Ik vind dat wij nu wel even credits verdienen voor het feit dat wij superveel letters Ja, hebben. sorry. Je schuift hem En ja, dat wij- weer weg. En dan schuift je Ja. weer weg. En dan schuif je naar ons toe. Wij in die chaos van de We hebben jullie snelheid. meegenomen. En dat we het niet vinden, heb je helemaal gelijk in Leo, is niet zo gek. Want met zoveel letters is er wel heel veel informatie. Ik wil naar huis. Leonie wil naar huis, mensen. Ja. Ik wil naar huis. Schrik je ervan, of niet? Oh, ik vind het zo erg. Ik vind het zo naïef. Ja. Oh, missie geslaagd, Rob. Oh, we waren zo kwaad Jezus. daarna. Oh, Buddy. Oh, Buddy! Ja. Nee, we wisten het. Wij waren heel blij. Het plannetje lukte. Ja. En je had gewoon gelijk, hè? Want het was gewoon een heel legit punt. Van ja, jullie hebben al die letters, maar jullie vinden niks. En dat klopt, dus je had gewoon helemaal gelijk. Ja, maar dat was ook wel, dat heb ik ook bedacht, want daar hebben wij nog over gehad. Het is natuurlijk, wij wisten op voorhand niet dat je veel letters moest vinden. Ja. Maar wij dachten wel, achteraf, het is handig om veel letters te vinden. Hoe meer je vindt, hoe moeilijker het is om terug te herleiden waar je ze gevonden hebt. Maar Rob kwam nog steeds niet in jullie picture. Nou, ik weet nog, een vraag in de test was, welke letters vond de mol? Maar Leo vond exact dezelfde letters als Rob. Dus ik heb lekker op Leo ingezet. Maar Rob zat erbij. Ja. Oké, dan kom je dus toch een stapje verder. En hoe was de opdracht voor jou? Leuk. Ik wist oprecht echt niet waar die letters waren. Ik vond het ook heel tof om dat open te houden. Mee te zoeken. Om echt mee te zoeken. Ja. En dat ging echt hartstikke goed. Ja, ging heel Dat ging hartstikke goed. Dus, Dus je kon eigenlijk de fanatieke kandidaat zijn. Absoluut, ja. Dan hoef je het ook niet te spelen. Nee. Alleen ik heb een dubbele agenda, dus je bent met iets andere dingen bezig. Je moest gewoon weer vergeten waar Ja. die letters ook alweer Ja. stonden. Volgende opdracht. Verspreid over een heilig stukje grond van de White Horse-tempel liggen mobieltjes. En door de afstand ertussen op te meten kunnen de kandidaten achter mijn telefoonnummer komen. Alleen Rob, die wil mij natuurlijk niet aan de lijn krijgen. Ja, ik heb hem. Ik hoor iets. Ja, hebben. Blijf staan. Wij staan op het tarweveld. En wij moeten supergezellig Rick gaan bellen. Is dit punt hier? Dat is 65. Daar hebben we een nummer voor nodig. Als dat lukt, binnen 20 minuten verdienen we 1500 euro. Hier. Ga helpen. Blijf jij hier, ren ik wel, ja? Ja, Buddy, neem
neemt de leiding. Vind ik helemaal prima. Deze plek, echt precies mee. Hier blijf ik staan? Ja, en dan ren ik van daarna toe. Ja. Of ik even het meetlint vast wil houden? Tuurlijk, buddy. Maar soms moet je even een beetje ruimte voor jezelf pakken. Dus ik pak het meetlint, trek het even. Hop, een metertje naar me toe. 9-1! Waardoor 90 ineens 91 wordt. Klees, komt-ie! 17091 3, 7, 6, 5, 1, 8. Dat is niet goed. Is niet goed. Voicemail. Dat wist ik natuurlijk. Maar er is nog tijd om wat dingen om te gooien. Het is 17 Nu hier naar dan. 16, want 17 hebben we geprobeerd. 170. Maar niet 91. Daar blijven jullie vanaf. Want die klopt. Totaal niet. 170 9117 Ik ben helemaal lijp. 65 65. 16. Luidspreker. Wacht maar even, wacht. Nee. Bijna goed, vrienden. Op 1 cijfer na. Want 91 moest natuurlijk zijn 90. Meten is weten. En op mij kun je rekenen. Ja, niet helemaal, nee. Miluska, je stond er gewoon naast. Ik vond het hondsbrutaal, maar je zag het niet. Nee. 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 Ik vind het wel grappig dat ze jou dan het meetlint toevertrouwen. Ja. Ja, nou ja, dat was natuurlijk ook... ik werd gewoon niet verdacht. En, dus hier heb je het meetlint, doe ermee wat je wil. En dat heb ik gedaan. Ja, even een metertje erbij gepakt. Ja, hondsbrutaal. Hebben jullie nooit getwijfeld aan het getal 91, Nathan? Ik was alleen maar aan het rennen. Ja. Toen dat gedaan werd. Ik hoorde overal telefoons. Ja. Ik ben niet bezig geweest met die cijfers. Dat vertrouwde ik helemaal toe aan deze man. Nee, omdat jullie echt alles gingen uitproberen. Ik bedoel, op een of andere manier, die 90. Ja, dat werd heel spannend, want... We hadden natuurlijk door, het klopt niet. En ik was zo aan het focussen op dat die 90 en 91, dat ze daar niet aankwamen. Dus ik zei, oké, probeer 15. En alle cijfers genoemd, behalve het laatste stuk. Die 91. Ja. En als je dan hoort als mol, de tijd is op, dan denk je, oh, we zijn er. Bij de volgende opdracht maken we kennis met de moloten. In het dorpje Wijsjapo hingen enveloppen en die moesten wij in kaart brengen. Dan wil ik wel eens een van de eerste omschrijven en zand Dat is goed. Ik wilde heel graag als eerst. Dat is ook gelukt. Daarvoor mijn dank. Succes, Robbie. Yes. Oké, ik ga links. Kom nu op een binnenplaatsje. Ik weet namelijk, in de rol die ik heb, waar er straks geld komt te liggen. Namelijk op de plekken van Daisy, Rad, Lucky 4, Vriendlief en Heinz. Als ik jou nou even wissel met een minbedrag, dan wordt geen geld verdiend, maar dan gaat wat uit de pot. Daar zie ik in die ruimte, in een soort raampje hangt Mollem. En aan de deur hangt Heinz. Ik wist dat ik het wist! Ja. Enveloppen omgooien. Helemaal goed. Daar zie je olijfboompjes. Ondertussen een beetje communiceren, lekker in contact blijven met de groep. Ik kom eraan, over. Oké, ik neem kokers mee alsjeblieft. Een beetje graven, want dat doen mollen. Buddy. Kan ik deze pakken? Links van je een houten deur met zwarte sloten erop. Daar pak je de envelop. Dit is de one and only. Ik haal hem er nu af. Min 500 euro. Dat betekent dat zeker niet altijd zeker is in Wie is de Mol. Nathan, ik krijg 200 euro van je. In plaats van 1500 euro in de pot gaat er 200 euro uit de pot. Ja, Buddy, ik zie jou dan gelijk zo in elkaar duiken. Jij had het kunnen weten. Ja, maar ik dacht ook, ik heb het toch goed?
Ik weet zeker Jij had dat het de ook Rad goed. daar was en Heinz daar. Jij had het ook goed. Ja, maar je gaat dan toch twijfelen aan jezelf. En ja, retro-perspectief. Ja, tuurlijk. Ook bijvoorbeeld Merel vorig jaar ging ook vroeg naar binnen om dingen te wijzigen. Geldbedragen. Dus ja, maar ik dacht nog steeds... Ja, maar Leonie zat er toch laat in. Ja. Dus, Ja, en Rob, maar dit was voor jou best wel een lastige opdracht. Nou, dat is echt een understatement. Ik zie het ook aan mezelf. Ik vind het enorm moeilijk, want ik ben de hele tijd op de achtergrond. Hè? Ook in het spel ben ik altijd degene die een beetje als een soort slang er een beetje doorheen gaat. Zo. En ik wist, ik moet hier als eerste. Dat had ik nooit ook eerder geopperd in andere opdrachten. Dus het voelde ook een beetje uit Onnatuurlijk ja. gewoon, ja. Maar ik mocht en ik ging en ik had gewisseld. En uiteindelijk waren dat de enige 2 enveloppen die werden gevonden. En toen dacht ik, shit, Buddy is te slim. Die legt die link. Het is heel makkelijk uit te rekenen. Ja. Er waren best wel kijkers die dat hadden bedacht. Zeker, Zo, ja, en dat klopt Of ook. Nathan, of jij zei. Ja, en ik dacht ook, oh shit, ze hebben er maar 2. Dus Buddy, die gaat die link leggen omdat hij als tweede is geweest. Ja. En dan houdt hij dat voor zichzelf en dan is hij er. Nou, maar En, goed, ja, Buddy zat gewoon op Leonie. En ja, alles wat Leonie deed, dat vond hij verdacht. maar dat was ook verdacht. Ja, we eerlijk zijn, dat was ook verdacht. Ja, maar ik heb gehoord dat dat door andere dingen komt. Hè? Ik kwam er niet eens meer uit dat het door... Of ik dacht. Ja. Jullie hadden er heel lang op gewacht. Maar dan krijg je ook wat. Een lezeropdracht tegen de mol. De lezeropdracht is natuurlijk altijd het ding. En voor het eerst in de geschiedenis is er een 1-op-1 wedstrijd tussen de kandidaat en de mol. De mol, dat was ik. Dus zenuwachtig was ik. Je scoort door doelen te raken. Dus de bedoeling was om zo lang mogelijk te schieten, om zoveel mogelijk, in mijn geval, punten uit die pot te schieten. Kijk, het laatste wat je wil als mol is natuurlijk ontdekt worden. Vooral als je het zo tegen elkaar speelt. Ik weet waar je zit. Kom maar. Nathan, jouw tactiek, jongen, jij hebt mij echt gewoon in angst gegooid. Jij begon te schreeuwen met molletje, ik heb je door. Ja. Dus voor mij was ineens niet meer het doel om doelen te raken. Ik was gewoon bang dat het betrapt zou worden en dat jij misschien echt door had hoe het zat. Man, ik heb niet te pakken, man. Woe! Ik ben niet ontmaskerd en er is €300 uit de pot. Wel enorm veel spierpijn, maar dat neem ik er dan wel bij. Ja, wat een geweldige actie is dit. Echt serieus, even een applausje voor jou. Je hebt gewoon 4 wedstrijden moeten spelen tegen de rest. Ik weet hoe heet het was in die hal. Ik stond aan de zijkant, ik zag je in je zwarte pak. Gehurkt op de grond, laag blijven. Je mocht niet herkend worden. Het is echt super intensief om dat te moeten doen. Ja. En ze hebben het niet doorgehad. En dat vind ik echt een pluim waard. Ja, nou, wat ik erbij wil zeggen... niet ontdekt worden als mol was op dat moment niet zo'n probleem. Maar de volgende dag, ik had zo enorm veel spierpijn. En niet zo van, ik heb spierpijn, maar zo erg... dat ik echt zo uit mijn bed kwam. Zo, En daarna kwam die opdracht op die brug. En voor degenen die daar nog bij waren, dat hebben we gelopen. Dus ik moest gewoon pokerface, alsof er niks aan de hand was. En gewoon nu dan keek naar mensen van de productie en deed ik echt... ik ging kapot. Maar, en Rob, er was nog iets heel anders. Omdat jij dus 4 keer op je knieën hebt gezeten om laag te blijven... Ja. haalde jij je knie open. Ja, het is een hint gewoon geweest. Het is gewoon te zien op de volgende groepsfoto. Laat maar even kijken. Ja. Daar sta jij en jouw knie is helemaal open. Ja. En goed, ik wist dat jij gewoon altijd op je knie had gezeten... en dat het daardoor kwam. Had je nog een excuus voor jezelf bedacht... hoe je dat kon verklaren tegenover de rest dat je daar een wond had? Ik ben toch een super fanatieke kandidaat. Ja. Gewoon over mijn knieën gegaan, niks aan de hand. Nathan, jij hebt hem echt de stuip op het lijf gejaagd, man. Ja, dat dacht ik ook. Ik vond het een fantastische opdracht. Ja. Ik dacht van aanvallen, Naat. Ja. Want hij is waarschijnlijk banger dan ik. Ja. Dat is waar. En hij wil zijn silhouet natuurlijk beschermen. Ja. Dus ik dacht van gewoon aanvallen naar de hek toe. En ik was op een gegeven moment helemaal die lampjes kwijt. Dus ik was zo gefocust op Rob dus in dit geval. Ja. Dat ik echt... Ja, ik had misschien nog wel wat lampjes kunnen schieten, wat geld kunnen verdienen. Maar je was helemaal weg. Maar vertel eens even, hoe gaat het dan als je dan samen weer op de hotelkamer ligt? Heb je hierover verteld? Nou, dit is echt in het busje al.
zat ik dus in geuren en kleuren te vertellen aan Rob. Ik was goed, jongen. En hij zei tegen mij, vet man. Oh. Ik zeg, heb je die mol gezien, zei hij nog. Ik zei, nee, dat heb ik niet. Nee. Oh. Ik was echt oprecht bang, hè. Want ik was aan het zoeken naar Nathan en ik zag hem gewoon niet. Dus dan ga je steeds meer omhoog om te kijken, waar zit hij nou? En ineens hoor ik, ja, ik zie hem, molletje. En ik dacht, shit, is mijn masker nog goed? Moet ik dat allemaal nog... Echt angst. Je was even bang dat je echt betrapt was. Enorm, ja. En daarom ging ik ook op een gegeven moment... En heb je de mol nog gezien? Ja. En ik wilde zien of die... hij was zo trots. En ik zat maar te luisteren. Ik dacht, wat vet, ik was hier gewoon bij. Ja, het was een fantastische opdracht. Je hebt het echt heel goed gedaan. We gaan naar een andere opdracht die wat minder intensief was. De Chinese bevolking die is dol op fotograferen, vertelde ik jullie toen ook. En wat was er nou leuker dan meedoen? Ik wil graag van jullie 15 foto's hebben, zometeen. Wij kregen een opdracht. 4 Chinezen met post-its, 3 Chinezen met bamboe. 4 Chinezen met een grote koperen boeddha. Als mol heb ik alle foto's uit mijn hoofd geleerd, maar als kandidaat toch lastig om weer op te raken. Can you make a picture of you? Nathan, die moest een foto maken van 3 Chinezen met een camera. Oh nee, met z'n allen. Iedereen erop! En die foto is gemaakt door Buddy, met Nathan en ons allemaal. 100 euro's binnen! Ik weet natuurlijk dat die foto hartstikke fout gerekend wordt. Dat ga ik dus vaker doen. Dat gaat lekker. Wat ga ik doen? Meer foto's staan waar ik niet thuis hoor. En ik ga me vergissen in aantallen. Bijvoorbeeld 4 Chinezen met post-its. Yay! CC. Ik vind 3 wat mooier. Boeddha trap. Kijk, kom. 4 Chinezen met een grote koperen boeddha bovenaan de trap. 1, 2, 3, smash! Laten we daar maar 2 van maken. Hoeveel mensen? 3 Chinezen met bamboe. Hoeveel mensen moesten erbij? Ja, niemand. Oh, gewoon 4 bamboes. 4 bamboes. Dan heb ik die Chinezen even lekker weggelaten. Dus er schijnen geen mensen bij te hoeven. Dit is goed. Dankjewel. Ik ga gewoon voor die deur staan, ik haal Chinese mensen erbij en dan maken we gewoon een foto met die porseleinen borden. 4 Chinezen met een porseleinen bord met daarop een bloem. 1, 2, 3, smash! Maak van die 4 maar 3 en een foto is pas mooi met Nathan en mijzelf. 11 foto's zijn er ingeleverd. 4 waren daarvan goed. 400 euro voor de pot. Ik heb me kostelijk vermaakt, want alle foute foto's, 5 stuks, kwamen van mij. Ja, en ik doe even hand in eigen boezem, want ik weet dat het super moeilijk was om al die opdrachten te onthouden. Maar bijvoorbeeld, wat ik ook zei, er moesten overal Chinezen op de foto. Ja. En dan heb ik dus de foto bamboe. En dan zegt Rob, nee, er hoeft niemand bij. En jij gaat er gewoon meteen... En Mil denkt ook, nou, dat is prima. Jullie hadden het helemaal niet onthouden. Hè. Je hebt niks opgeslagen bijna. Vind je het gek? Nee, maar ik had gedacht dat jullie misschien, zeg maar, dat jullie de eerste paar zouden onthouden. Of misschien denken van, wacht even, als ik mijn naam hoor, dan Nee, ik heb onthoud natuurlijk dat. wel gefocust op mijn naam. Maar het zijn zoveel opdrachten. En dan ga je dus samen op pad. Want je hebt maar 2 telefoons. En dan komt er discussie over hoeveel mensen dan op een foto moeten. En hoeveel borden. En ik heb in ieder geval lekker rijstwijn gedronken. Het miste nog een beetje fried chicken ergens. Maar het is best top. Heb je de hamburger nog geprobeerd of niet? Jammer genoeg niet. Maar hey, er is altijd tijd om terug te gaan naar China. Na dit hele corona-gedoe. Ja, natuurlijk. Ja. Rob, hoe was dit voor jou? Ook leuk. Nee, dat is wel heel leuk. Want ik merkte natuurlijk, het is een hele moeilijke opdracht. Want 3, 4, 2, dat is heel ingewikkeld. En ik merkte dat iedereen er moeite mee had. Dus toen dacht ik, om het toch nog een beetje echt naar mezelf toe te trekken... en een molstreek van te maken, ga ik gewoon een bluff callen en zeggen... bamboe, zonder Chinezen. Daar hoeft niemand bij op en kijken of het opvalt. En Nathan zei, moeten daar geen mensen bij? Nee joh, oké, er moeten blijkbaar geen mensen bij. Ja. Het is een hele mooie foto geworden, vind ik ze. Ja, het is ja, heel tof. Bijna kunst. Ja, zo makkelijk gaat dat dus. Ja, soms. zeker. Ja, de mol wil dus altijd de stand van de pot zo laag mogelijk houden. Dus als Rob tijdens de Kung Fu opdracht daar de mogelijkheid voor krijgt... dan grijpt hij die met beide handen aan. Bij de opdracht cijferkunst wilde ik absoluut niet samen met Nathan. Nathan is uiteindelijk de persoon die in gaat schatten of de anderen goed hebben ontcijferd. En als ik met Nathan in zou zitten, heb ik niet zoveel invloed. Nou, wie gaat het weer los? Zullen wij kijken erop? Is goed. Het universum is me een beetje aan het helpen, want wie wilde per se met mij? Jawel, Buddy verder.
Denk je dat het andere duo het bedrag ontcijferd heeft? Ja, daar vertrouw ik op, ja. En Nathan, natuurlijk moet het bedrag 17,50 zijn. Dat zag ik natuurlijk zelf ook wel. Maar als mol is het natuurlijk niet de bedoeling dat ik jullie een cadeautje geef. Nou, ik heb werkelijk geen idee. Ik heb geen idee. Misschien dat je een gokje kan maken? Nou ja, maak een gokje zou ik zeggen. Maar ik leg het initiatief graag bij jou. Als jij wilt testen of ik de mol ben, Buddy, dat begrijp ik. 1600. Is helaas niet goed. Kost je wel 1750 euro. Jammer. Toch verkeerd ingeschat. Ja. En daarvoor wil ik je nog heel erg bedanken. Ja, Buddy, dit was voor jou het moment dat je jouw nieuwe mol op de proef ging stellen. Denk ik, als ik het zo zie. Ja, is dat zo? Ja, dat is zeker zo. Ja, ik moest Rob gewoon testen. En dat kon alleen maar door mijn gedrag te veranderen. Want normaal was ik natuurlijk de fanatieke kandidaat. En ik dacht, ik zet mezelf gewoon even uit. Ik doe helemaal niks. En kijken wat komt er uit Rob. En ja, het kost me 17,50. Maar het zuur. is ook riskant, want je doet het waar Miljuska en Nathan bij staan. Ja. En die zien dus ook wat er zich afspeelt. Namelijk dat hij het niet weet en misschien dus wel de mol is. Heb je dat risico bewust genomen of heb je daar niet bij stilgestaan? Op dat moment? Nee, dat risico heb ik wel bewust genomen. Maar ik dacht ook, ik maak mezelf ook verdacht. En daarbij wist ik nog niet helemaal hoe Nathan zat op mij. Ik dacht, misschien verdenkt hij mij nog. En ik wist dat ik alles had opgeschreven, ook van Rob, van de afgelopen tijd. En ja, ik vertrouwde wel een beetje op mijn brein eigenlijk. Ik dacht dat misschien lukt het daarmee. Met je boekje en je geheugen kom je heel ver. Maar dit was het moment dat je het doorkreeg? Ja, ik moest wel, want Leonie was naar huis. Ja, precies. Deductie bracht jou al zo ver. Ja, maar precies. Ik was er inmiddels. Ja. Maar ja, dat was zo. En vanaf dit moment, dan gaan ineens al die belletjes af. Ja. Terwijl daarvoor was er niet eens een belletje in mijn hoofd. Maar nu gingen ze allemaal af. En Miljuska is ook nooit in jouw beeld geweest? Nee, ik heb haar 100% vertrouwd. En ik snap dat mensen dat dachten van... want zij heeft hem wel eens voor de leeuwen gegooid. Ja. Wel eens in de groep van... wat heb je dan gedaan? Maar ook heeft ze een keer voor gezorgd met een kaart... dat ik mijn scherm te zien kreeg. Ja. Maar ik zat dus zo... Ik wilde mijn scherm. Zo overtuigd was ik dat Leonie het was. Ik dacht, dit is wij hebben echt van alles naar elkaar geseind. Ook op het moment dat kistjes... wij zeiden eerst, ga voor jezelf. Dus zo met zo'n teken. Toen kwam ik terug, want ik ben weer gaan gokken. Dus ik had het laatste kistje gepakt. En daarin zat de groepsvrijstelling. Toen kwam ik terug en toen deed ik zo tegen hem. Want wij mochten absoluut niet van jou praten. Nee, dat klopt. Dus dat betekende dat wij wisten... Volgende keer mogen jullie ook niet meer zijn, hè? Ja, succes ermee. Ja. Dus wij hadden heel goede communicatie. En ook wat betreft alle informatie. Ja, we hebben eigenlijk alles uitgespeeld met elkaar. En wat ik dan heel grappig vind in dit duel, als ik het zo mag noemen... Ja. Jij geeft dan Buddy ook nog eventjes de ruimte om een goed antwoord te geven. Ja. Je kaatst hem terug. Ja. Durf je dit risico... Je had ook als mol gelijk kunnen zeggen... het is 1600 en de groeten, kom maar hier. Ja, nou, ik moet zeggen, ik werd ook wel een beetje... het kwam ook ineens. Ik dacht, wat hij zegt. Hij was ineens achter en liet het gewoon gebeuren. Dus normaal reageer ik op dingen die gebeuren. Ja. Zo werkte ik als mol. En dat gebeurde dus niet. Dus ik zat zelf ook een beetje van, oké, hoe moet ik dit doen? Hoe moet ik dit doen? Zolang je maar geen 1750 zegt. Ja. En toen dacht ik, om hem misschien ook verdacht te maken... kan ik hem nog terugkaatsen? Ik zei, nou ja, als we gaan gokken, doe maar dan. Ja. Zei, doe jij dan. En toen dacht ik, ja, Buddy, als jij hem voorlegt... dan knal ik hem in de kruising. Dan krijg je het foute antwoord. Ja, precies. De laatste opdracht die jullie moesten doen, vond ik ook zo'n hele fijne opdracht. Want daar kon je zien, of gaan we zien... dat het leven van een mol niet altijd over rozen gaat. De opdracht richtingsgevoel. Wederom een mol tegen de kandidaten. Ik zit daar verstopt met mijn stemvervormingje. En ik wil iedereen het bos insturen. Hey, molletje. Ik heb het idee dat Nathan mij al niet meer vertrouwt. En dat hij misschien wel doorheeft wat ik hier eigenlijk kom doen in China. Dus denk ik stuur jou meteen naar het kamertje waar het geld ligt. En dan geloof jij mij niet en dan loop jij door. Nou, je hebt al genoeg gesaboteerd, dus laten we er een keer van uitgaan dat je nu geen grapjes maakt. Hand erin, eerste kistje. Ik trok hem eruit. Nee! 500 euro. Lekker. Ben ik even heel blij dat ik jou vertrouwd heb. Voor jou. Dat liep even anders. Ik had toch gehoopt dat hij me zou wantrouwen, maar...
Luister, vertrouwen in mensen is goed, jongens. Vertrouwen in mensen is goed. Heel netjes, Nathan. Goed gedaan. Je moet mij vertrouwen. Yes! Ah, lekker. Dus ik lig daar op mijn knietjes te balen, maar ik kon hier natuurlijk ook enorm van genieten. Loop terug. Kies geld. Nee. Nee, ik loop helemaal niet terug. Yes! Ah, lekker Doei! Dan ga ik terug naar 5. Ja, lijkt me toch beter. Nee, terug. En dan toch nog op de valreep leid ik Buddy om de tuin en grijpt die 500 euro mis. Het is een schrale troost. Ze pakken 2500 euro, maar dat had 4500 euro kunnen zijn. Ja, heerlijke beelden. En Nathan, Mil, Buddy, heel goed gedaan. Ja. Jullie hebben de mol wat dat betreft een hak gezet. Alleen Buddy werd een klein beetje misleid. Wat denk jij dat er misging? Nou ja, kijk, dit is natuurlijk gewoon... ik zeg dat het links is, links of rechts. En dan... Het is gewoon gokken, toch? Ja, dat is het ook. En ik had ook wel door dat waarschijnlijk iedereen wist dat ik de mol was. Dat was mijn inschatting. En dan ga je nadenken, ga je dan juist eerlijk zijn of ga je dan liegen? En gaan zij dan denken, ik geloof hem, maar ook... Ja, nou ja, je snapt wat ik bedoel. je was alweer dat gaat maar door. Dat gaat maar ja. door. Dus en bij Nathan had ik zoiets van, ja, als hij weet dat ik het ben... en ik zeg, al het geld ligt in 1, dan denkt hij, Rob, mooie kerel, het is goed met jou. Ik loop door. En hij zei, is goed, ik pak het. En hij pakte alles. En Zo zie je maar weer. Vertrouwen in de mensheid wordt beloond. En daar kon ik enorm van genieten, hoor. Ja, ik vond het ook helemaal niet zo heel erg meer. Nee. Het was ook fantastisch om daar zo door dat soort gordijntje te Ik vind het ook heel leuk om te zien dat je daar een klein beetje zit te balen... maar toch ook wel weer heel, heel blij bent. We hebben dat gewoon hartstikke goed gedaan. Dat was hartstikke leuk. Goed, dat was de laatste opdracht. Buddy, superknap hoe je de mol hebt ontmaskerd. In aflevering 9 viel weliswaar pas het kwartje. Maar je had 39 van de 40 vragen goed in de test. Heel goed. Mol, Rob, in seizoen 6 en 17 werd de mol ook pas laat ontmaskerd. Maar nog nooit eerder gebeurde het zo laat. Pas in aflevering 9, dat is ook super goed gedaan. En jij wilde dat de groep bij geen enkele opdracht het maximale bedrag verdiende. Ook dat is je gelukt. Dus complimenten over voor jou. Ik wil Nathan eigenlijk vragen, kun jij nog in een paar woorden noemen als bondgenoot van de mol wat hem een goede mol heeft gemaakt wat jou betreft? Ja, ik ben van hem gaan houden. En dat heeft gemaakt dat ik hem heb vertrouwd. Je hebt het fantastisch gedaan, Rob. En daarvoor chapeau. Het is denk ik een hele zware taak om het land mee te nemen. Ik heb van je genoten en je mag er nu ook echt van genieten. Ja. En ik ga dit toch nog een paar keer terugkijken, Rob. Moet je zeker doen, moet je zeker doen. Ja. Nou ja, goed, de kandidaten waren dus lang blind voor de mol. Maar van de kijker heb ik veel theorieën naar Rob voorbij zien komen. Maar dit waren de echte verborgen aanwijzingen. Rob identificeert zichzelf in de eerste aflevering met het getal 20... door op de markt te wijzen naar het geldbiljet van 20 euro. Can you make picture? Hij geeft aan, ik ben de 20ste mol. Niet alleen de kandidaten, maar ook de kijkers krijgen tijdens de opdracht met de waaiers de kans om de mol te ontdekken. This is it? Ja? Oh. It's very easy. It is. Okay. Op het moment dat de waaier met de tekst de mol is hier te zien is, staat ook de mol in beeld. Ook dit jaar verwijzen de titels van alle afleveringen naar de mol. De titel van aflevering 2 is Tegendraads. De mol loopt tijdens de opdracht op de Dam de verkeerde kant op met de kabels. Zal ik anders een stukje doorlopen? Ja. Een tegendraadse actie. Hallo? In aflevering 4 met de titel Misleid misleidt de mol Buddy door tijdens de opdracht verkeerd zijn route in een andere volgorde door te geven. Hongkong, Filipijnen, Kees, Tolweg. Dan komt Noord, Ierland, Jordanië. Suzanne Vissenstraat, P3. Bovendien is er in die opdracht nog een aanwijzing naar de mol. Als je van de straatnamen die aan het begin getoond worden de eerste, tweede, derde en vierde letter achter elkaar zet, lees je Mol R. Een hint naar de eerste letter van de naam van de mol.
Aangeraakt was de titel van aflevering 5, waarin de mol letterlijk in volgorde de letters M, O en L aanraakt. In aflevering 7, tijdens de opdracht Mollezer, was het de mol die de kandidaten direct aanspreekt. Jullie gaan spelen tegen de mol. En tijdens zijn eigen speelronde noemt hij de namen van al zijn tegenstanders. Meel, Nathan, Buddy, Leo, Leo. Tot slot zeg ik in aflevering 6, de mol is dus tevreden. Een verwijzing naar de tatoeage op de arm van de mol, die in dit seizoen meerdere keren te zien was. Ja, en dan is dus de laatste vraag aan jou. Ben je tevreden? Ik ben enorm... Ik wil sowieso zeggen, bedankt allemaal. Dit is echt een droom voor mij. Meedoen was bijzonder. Het belletje krijgen, je bent de mol, was onbeschrijfelijk. Dank jullie wel dat ik dit met jullie heb mogen meemaken. Ik zou zeggen, gefeliciteerd voor deze mol. Op de rock. Jullie allemaal bedankt. Fijn dat jullie hebben meegedaan dit jaar en dat jullie hier vanavond waren. Het spel is gespeeld, de mol is bekend, maar... Dit was niet de laatste aflevering van Wie is de Mol van dit jubileumjaar. De mol gaat voor kortere duur ondergronds, want we hebben een cadeau voor jullie. Vanwege het 20-jarig bestaan van het programma komt er na de zomer een extra seizoen van Wie is de Mol. Wordt vervolgd dus. Voor nu bedankt voor het kijken. Tot in het nieuwe seizoen. En nog een heel mooie avond. Dag. Cheers. Gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd. Cheers. Super goed gedaan. Cheers. Cheers, Bobby. Thuis bij Afro Tros.